Het wie wordt maar een meest bewolkte dag, een bruine loft, een donkere dag, nemen we dat ik wel typisch november waar. Hier en daar een glimpje zinnen, maar dat stelde net al te volle voor. Wel joen hebben we misschien eerst eenmaal een paar opklarings. En dan de bewolking, een bruine loft en rein uit een trog vannacht. Temperaturen vannacht zo'n graden. Wien uit zuidelijke richting waai en die is matig rond vrij krachtig, kunnen wel eens krachtig wezen in het waardgebied. Morgen ja, morgen een dag met bewolking uit een trog Rijn, lichte Rijn. Dus even, een paar droge perioden in de maandtijd, in de middag. En de temperaturen zijn 11 graden. De wind uit zuidelijke richting waai, matig rond vrij krachtig, kan ik nog wel eens krachtig worden in het waardgebied. En dan morgen lijkt het droog te blijven. In de nacht een paar buien in het kust- en waardgebied en dan op naar de sneeuw. Eerst bewolking, kans op wat reën of een paar buien of buikjes. In de middag komt de zinnen dan te vastzien, dan ik het droge waar en de temperatuur 10,5 graden. De wind op sneeuw, west-zuidwest en die is matig rond vrij krachtig in het kustgebied. Dan terug naar de orendagen, het vooruitzicht. Maandag lijkt het een droge dag te worden, maar redelijk wat zinnen. En de temperatuur op maandag, ik denk zomaar erbij de 10 graden heen. Dan komen we dinsdag meest bewolkt waar, ik sta 10 graden. En waanzinnig kan de temperatuur wel eens oprennen naar zo'n 12, misschien wel 13 graden. En dat is duidelijk aan de warme kant. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.